Energy vibration Lezing voor de 18 mensen. Ja, sorry. Ben zelf spotten. And het is de maand van oktober 2018 en in deze maand heb je ermee te maken met de hermit. En met de energie van de hermit heb je mee te maken met de scorpionnetjes. Dus word bezig hou daarvoor met de energies dat komt op. Nou, voor jullie, je krijgt de energie van innerlijke kracht. Nou, this is positief voor wekens door dat. This is ook de energy vibration van de boodschappenmensen. En this is ook goed, omdat je krijgt je eigen energy vibration. Nou, er is heel veel positief dingen en voor geld voor jullie, heel veel geld komt binnen. Nou, we hebben de energie van de 3 van Pentacles. De 3 van Pentacles is de samenwerking met anderen, netwerking, connecting met anderen. Oké, dus je probeert gewoon een samenwerking te maken met anderen. Je probeert te connecten. Mensen komen binnen om jou te helpen om een situatie te oplossen. Oké? Nou, in de tweede week heb je de energie van de luchtenergie. Nou, dit is geen energie dat jullie willen. Dit is over conflicts. Gewoon conflicts. En het is zoiets als je wil dat deze conflict wordt beëindigd. Het is gewoon zoveel confidence. Het lukt energie. Het is mensen praten. Het is iedereen zit om te praten en wat om te zeggen. Derde week, zeer positieve week, waterweek. Nieuwe liefde komt in je leven. Positive energy. En deze nieuwe liefde komt met de vierde week met een special card. En dat jullie hebben het best wel gekregen. Uit alle de rest van de mensen, jullie hebben deze kaart gekregen. En dit is de kaart van de echte, de deck. En dit is een positive card van wekens dat jullie zijn bijzonder. Omdat jullie zijn de Ophiuchus mensen. En this deck is zeer positief. Het is een multidimension deck. En met dit, in de vierde week, het wordt een positieve week, omdat de raad van fortune is ook in de derde week. Dus dit is zeer, zeer positief. Als we bekijken, de tweede week gaat in de derde week, heb je een beslissing dat je moet gaan maken, omdat er is deze conflict dat is in je leven en je moet echt een beslissing gaan maken om en zoek een solutie, zoek een oplossing. Je moet een oplossing gaan zoeken om deze even te verwerken. Nou, als ik ga even verder, sommige van jullie hebben situatie met een organisatie. Deze organisatie kunnen in het buitenland of deze organisatie kunnen ver weg van jou. Maar whatever de situatie is, het heeft mee te maken met liefde en conflict. Er is conflict en liefde. Whatever de situatie is, het is geen normale, prettige dingen. En jullie zoeken een spoedoplossing hiervoor. Derde week, in de vierde week, je hebt de energie van de huis. Als je bent op zoek voor een nieuwe huis, dit gaat je lukken. Als je wil een huis gaan verkocht, dit gaat je ook zoeken. Dit gaat je ook vinden van wekens doordat de energies in de laatste week met de raad van fortune en de zon is zeer, zeer positieve energies. Nou, voor sommige van jullie, je heeft het. Het is gewoon tot hier bij jou. Het is over jou, deze situatie. En je wil gewoon een eind naar deze situatie brengen. En dat eind komt best wel. Omdat je wil een balans van je emotie. Jullie gaan even vinden dat je emotie is gewoon over de top van wekens door bepaalde dingen
dat gebeurt around jou. Dan heb je die energie van stand your ground. Staan tekenen de mensen en zeggen, laatste, ik accepteer het niet, dit wil ik niet, oké? Dit is toeval nou. Stand your ground. Daar krijg je een vrouw. Er is zoiets zelfs voor sommigen van jullie, dat kan een vrouw in je gebouw dat blijven gaan in je huis om even informatie te zoeken. Oké? De vrouw kan echt in je appartement of dat soort of ding. En zonder dat je het weet, dat iedere keer ga je weg, is de vrouw hier binnen. Wat je kan doen is even checken wie is in je appartement. Want ik ken dat je kinderen hebben iemand daar en je weet het niet. En iedere keer deze persoon is in en out als je gaat uit. Dus bekijk het wel wat hier. En dit is een donkere vrouw dat zit jullie deze situatie. Ik ken zoiets als een paar jaar geleden in Nederland. Een vrouw vind ik heel raar dat iets was mis in haar huis. En de man dat woont in de attic. Ik weet niet als jullie hebben het gezien, maar het was dat haar vader, de man werkt voor haar vader. En dan hij heeft de bedrijf gesloten en de man heeft nergens anders te gaan. En de man zit de familie te verpesten. En de man eigenlijk woont in, het was boven zolder. Oké, dus als je vindt dat iets is mis in je huis of dat soort of ding, misschien iemand woont boven zolder. En nee, dit is een echte gebeurde ding. Ik denk in 2015 of zo is het gebeurd of 2016. Maar het was een rare verhaal. Maar het komt uit dat de vrouw vader hebben een zaak waar de man werkt vroeger. En dan de zaak is failliet en zo. En de man heeft nergens om te gaan. En de man ging gewoon in de zolder even gaan wonen. Dus als je meer dat bepaalde dingen in je huis gaat mis, omdat hierin is, je kan dat iemand anders zit in je huis. Of als je houdt gaan, er is iemand around jou dat zit in je huis. Want als ik heb gehoord, niemand gaat inbreken in een appartement of zo op de derde verdieping. Nou, het maakt niet uit als iemand gaat inbreken. Het is niet al de ground floor of zo. Maar ik weet niet waar ze komen op met deze ideeën. Maar ik vind het gewoon onzin. Mensen gaan inbreken. Die hebben gewoon de persoon zit om te volgen of dat soort van ding. Het maakt niet uit welke verdieping de persoon woont of niet. Die gaat toch in de mensenhuis. Dus ik vind dat dat dingen dat mensen gaat niet in mensenhuis kan inbreken als ze wonen op de derde verdieping of dat soort van ding. Dat is gewoon onzin. Dat geloof ik niet in. Maar ja, we zijn op een planet waar mensen afhaken. Maar dat geloof ik niet. We gaan even verder kijken. Je krijgt hulp. Sommigen van jullie krijgen een nieuw offer van een woning. Sommigen van jullie krijgen een nieuw offer met werk. This is positive. This is good. This is een offer voor een nieuwe woning of offer voor werk. En this is zeer, zeer positief. Echt serious. Echt positief, moet ik wel zeggen. Dat is best wel goed. Dus als je bent op zoek naar werk of een nieuwe woning, dat ga je best wel vinden. Nou, en ze gaat even verder, ze gaat even bekijken. Er is een uitnodiging dat komt van iemand van het verleden. Er is een nieuwe start dat komt binnen voor jullie. Nou, als je bent tussen de leeftijd van 15 en 25, daar is nieuwe kans dat komt op je pad. Maar bekijk het goed voordat je gaat daarin springen. Oké? Daar is hoop. Daar is hoop voor de toekomst. Als je gaat even kijken in het algemeen,
conflict zal even gebalanceren in je werk. Dit keer een promotie of een verhoging van je salaris. En in de liefde, iemand van de verleden komt terug. Nou, niet vergeten, we zijn in de Venus retrograde, dus de ex altijd komt terug. Dus als je hebt een relatie beëindigd, bedenk waarom zal je nog een keer in whatever de situatie was, oké? Mensen tussen de leeftijd van 25 en 40, daar komt een balance of een legal situatie met een huis. Een legal situatie met een huis, oké? De rest is dat je bent beschermd en geld komt naar je toe, oké? Voor sommige mensen, daar komt heel veel offer op tafel. Daar komt een eind naar een situatie. En daar komt een oplossing, een samenwerking voor een oplossing voor een situatie. Dames 40 en ouder, kan je even zien dat zo'n offer, nieuwe offer, geld komt naar je toe van nieuwe offer. Dus als je bent aan het werken, daar komt een bepaalde nieuwe offer op tafel voor jou. Daar komt some informatie naar je toe. Oké. En dit kan psychic informatie dat komt naar je toe. Oké. Sommige van jullie dames zijn beschermd van een situatie. Gaat innerlijke wijsheid opzoeken over je financiële situatie. Gaat niet uit of je relatie vanwege doordat je relatie. Ga niet je relatie beëindigen door financiële reden. Oké? Dus ga niet je relatie beëindigen door financiële reden. Omdat een huis gaat zo binnenkort verkocht. Oké? Als we bekijken de man, 40 en ouder. Je bent beschermd door een situatie. Daar komt een eind en een nieuwe start. Daar komt some geluk voor de mannen boven de leeftijd van 40. En niet vergeten dat deze lezing is gewoon voor mensen dat is geboren 29 november tot en met 17 december. Als je bent geboren 29 november tot en met 17 december, this is your energy vibration lezing. Dus jullie man verwacht informatie over geld komt naar je toe en er is hoop voor de toekomst, oké? Outcomes, the magician, en this is the energy van Archangel Aniel. Ja. Deze engel, especially voor de full moon, kan je even aan haar vragen wat je wil. En gebruik ze voor de full moon. Ze draagt de energie van de magie. Het spijt mij. En de magie brengt je dat wat je hebt nodig. Als is financial stability. Of is een nieuwe huis. Of is gewoon rust in je leven. Of is gewoon emotional genezing. Of is gewoon oplossing voor een situatie. Dat krijg je met de full moon energies. Oké? Dus dat is zeer, zeer positief. Dames en heren, ik wens jullie een zeer productieve maand, hoop ik. Omdat ik probeer deze lezing allemaal af te krijgen in de full moon tijd. Dus ik wens jullie een zeer productieve maand. Tot de volgende keer.